Hier aan de bosrand bloeit de kamperfoelie. En de geur is fantastisch. Het is jammer dat ik geen geurtelevisie kan maken, anders had ik dat gedaan. Het is een soort zoete, beetje warme lucht die echt hoort bij een zomeravond. Want ze bloeien vooral, de geur is vooral 's nachts goed te ruiken. Nou, die kamperfoelie en ook hier om me heen de braam, die is van groot belang voor de kleine ijsvogelvlinder. Hier op het Leusveld, maar op meer plaatsen in de IJsselvallei, zijn behoorlijk goede populaties van deze zeldzame dagvlindersoort te vinden. En die zit hier omdat je oud bos hebt, nat bos, kamperfoelie, in veel aanwezig is, omdat hij hier zijn eitjes afzet. En braam, daar bloeit hij bijvoorbeeld, is er ook heel veel in deze randzone van de bos te vinden. En dat is een voedselplant, dus daar haalt hij zijn nectar uit. Dus het ideale gebied voor de kleine ijsvogelvlinder. Nou moet ik hem nog even zien te vinden.